Heb jij je wel eens misdragen in de trein, of niet? Nee, ik heb me haast overal wel eens misdragen, maar nog nooit in de trein. Nee, maar wat je zegt, dan gaat het snel. Nee, maar dan zit het heel erg tegen. Je beste spelers geblesseerd raken dadelijk, weet je wel. Dan kan je zomaar eens zo'n jaar als Twente hebben natuurlijk. Hè? Dat je echt zwaar in de problemen gaat komen. Ja, Hans Nijland, directeur van Groningen op dit moment aan de lijn. Hans, wat is er precies gebeurd met Sergio Pat dit weekend? Ja, Sergio die is na afloop van de wedstrijd in de trein gestapt en naar huis gegaan. Althans, dat was de bedoeling. En heeft oneenigheid gehad in de trein en heeft zich onfatsoenlijk en ontoelaatbaar gedrag vertoond. En wat houdt dat precies in, Hans? Wat houdt ontoelaatbaar gedrag in? Ik lees iets over spugen, over slaan. Wat heeft hij precies gedaan? Ja, nou ja, dat kan ik in ieder geval niet bevestigen. Ik kan er ook niet zo heel veel over zeggen, om het simpele feit dat het nu bij het OM ligt. Maar er zijn in ieder geval dingen gebeurd wat absoluut niet kan. En hij is vervolgens door de politie afgevoerd naar het politiebureau in Groningen. En daar hebben ze hem, vanmorgen hebben ze hem verhoord. En vanmiddag rond de klok van 2 uur weer naar huis gestuurd. En wat wordt het vervolg als het van het OM uitgaat? Ja, hij is afwachten hoe het OM daarmee omgaat. En er zijn getuigenverklaringen geweest en hij heeft uiteraard zelf een verklaring af moeten leggen. Nou, vanmiddag hebben wij met Sergio gesproken. Het is natuurlijk een hartstikke vervelende kwestie. En Sergio heeft zijn excuus aangeboden. Ik ben ervan overtuigd dat dat oprecht is. En hij heeft gezegd, ik realiseer me goed dat ik als aanvoerder ook een voorbeeldfunctie bij de club heb. En ik vind dat ik op dit moment geen aanvoerder meer kan zijn van FC Groningen. Nou, ik weet, dat doet het pijn, want hij was er hartstikke trots op om aanvoerder te zijn van onze club. Ja. Waarom zat hij in een trein eigenlijk? Dat probeerde ik me eens voor te stellen. Waarom nam hij de trein? Nou, dat zul je hem moeten vragen, maar hij heeft een paar wijntjes gedronken en heeft vervolgens de trein gepakt. En zijn vrouw is met de auto naar huis gegaan. Ja, ik heb mensen gesproken waarbij hij in de box heeft gezeten. Die belden mij zelfs vandaag op om te vertellen dat hij 2 gin tonic had gehad en niet meer had gedronken. Andere bronnen zeggen weer dat hij juist heel veel had gedronken. Wat is daar precies van waar dan? Ja, dat weet ik niet. Daar ben ik niet bij geweest. Maar het is in ieder geval een feit dat hij gedronken heeft en hoeveel, dat weet ik absoluut niet. En dat is namelijk ook de reden dat hij de trein heeft gepakt om naar huis toe te gaan. En, ja. Zonder vervoersbewijs? Sorry? Zonder vervoersbewijs hebben we begrepen. Ja, en het schijnt dat het was zonder vervoersbewijs. En toen is er een discussie en ellende ontstaan met alle consequenties van die. Het OM gaat misschien actie ondernemen, dat weet ik niet. Wat gaan jullie als Groningen doen, FC Groningen? Jullie spelen van de week voor de beker tegen Twente, later deze week tegen Utrecht. Wat gaan jullie doen? Nou ja, dat heb ik net gezegd. Hè. Hij heeft zelf gezegd, ik wil even geen aanvoerder meer zijn. Ik denk door de enorme publiciteitsgolf is die aardig door het stof gegaan. Ja, en vervolgens zullen wij ook moeten afwachten hoe het OM daarmee omgaat. Dat is aan het OM. Maar je gaat hem geen schorsing geven, geen boete geven? Nee. Waarom niet dan? Dat leg ik je net uit. Ja, je zegt er publicitair veel reacties op gekregen, maar... Ja, maar ook zeer zelfbewust. Hè. En ook heeft gezegd, ik lever de aanvoerdersband lever ik in. En ja, nogmaals, vervolgens zullen we door heel af moeten wachten hoe het OM ermee omgaat. En ik ga niet op de stoel zitten van het Openbaar Ministerie. Kijk even hier naar de tafel, Johan. Wat vind je van deze aanpak? Ja, ik vind het niet zo gek. Kijk, die jongen hoeft voor mij geen boete of een schorsing te hebben. Want dan snijdt FC Groningen in eigen vlees. Ja. Kijk, ze hebben die jongen hard genoeg nodig. En hij staat natuurlijk geweldig voor lul. Want ja, je hebt dan toch op zo'n moment een soort voorbeeldfunctie. Als morgen een timmerman dat doet, dan kraait er geen haan aan. Maar de keeper van FC Groningen wel. Dus in dat kader, de rechter neemt dat ook wel eens een overweging. Hè? Als iemand al zo publiekelijk beschadigd is, om dan de straf wat minder te doen. Vond u dit een leuk filmpje? Wilt u er meer zien? Abonneer u dan op ons YouTube-kanaal Veronica Insight.